ik heb in de afgelopen dagen bij tal van instellingen langs geweest. En vanmiddag heb ik ook een gesprek gehad met potentiële beleggers. Dus mensen die willen investeren in de maatschappij. Die opgericht moeten gaan worden. En ik denk dat de bodem, een stevige bodem is gelegd om te komen tot de oprichting van zeg maar die Renovation hier in Aruba. En ik heb ook het sterke vermoeden, ze hebben heel degelijk werk gedaan bij de voorbereiding tot op de dag van vandaag. Die stukken heb ik allemaal kunnen lezen. Dat dat allemaal prachtig op zijn pootjes terecht kan komen. Ongelooflijk. Dat is echt, daar sta je van te kijken. Toen ik hier de situatie zag, en uiteraard kende ik de situatie toen die in Amsterdam was, dacht ik ongelooflijk hoe een stad, een buurt, een wijk enorm kan verpauperen. Zodat je denkt, wat moeten we hier in godsnaam nog mee? En dat als je dan begint, dat is het leuke wat we hebben kunnen zien aan het werk van Stadsherstel in Amsterdam. Dan zie je volstrekt verpauperde buurten die nu onwaarschijnlijk veel toeristen trekken omdat ze het daar allemaal zo leuk en zo aardig vinden. Mensen die destijds in die verkrotte buurten woonden, die hadden geen flauw idee dat ooit nog hun wijk nog wat zou kunnen worden. En je ziet dat het gewoon kan. Als je met elkaar de schouders eronder zet, dan gaat dat lukken. Nós somos contentes com o candidato de pessoa na cabine. É conceito que nos agora inspirar voor de Holanda. É conceito que nós usa para revitalizar Amsterdam na Holanda depois da Segunda Guerra Mundial. Nós também que o governo também o valor de edifício histórico, também o valor de restauração. O tempo na Holanda depois da Segunda Guerra Mundial. Gemeenten e o governo também o valor de destruir edifícios para trazer complexo novo e grupo de pessoas do setor privado que é algo lamentável e não põe placa junto lanta companhia para começar a comprar edifícios históricos para conservar. A nós queremos toch estimular a pessoa para querer que bom veículo para ajudar contribuir na renovação de Aruba e também para contribuir na nosso país país mais sustentável e duradouro para sobre nós conservar edifício histórico em vez de vender na boa é uma inversão de sustentabilidade e é uma inversão também que não tem return on investment garantizado de 5% segundo a projeção de Aruba Investment Bank.